Vrienden, welkom op een nieuwe autoreview en welkom in de Toyota BZ4X. I know, sexy naam, right? Ik ga je uitleggen hoe ze aan die naam komen. BZ staat voor Beyond Zero, als in Zero Emissions, want deze wagen is wel degelijk een EV. De 4 is een knipoog naar het equivalent met verbrandingsmotor en dat is de RAV4. En die X, die staat voor... ja, het is een crossover. X. Jawel. Voilà, what's in a name? BZ is trouwens een nieuwe subbrand van Toyota, waarvan eigenlijk deze BZ4X maar de eerste telg is. Er komen dus nog andere BZ's aan. Ik dacht dat de 4X in BZ4X stond voor vierwielaandrijving, maar er is ook een tweewiel aangedreven, een voorwieltrekker versie van deze BZ4X. Dus dat verhaaltje ging al helemaal niet op. Onze wagen is wel degelijk de vierwiel aangedreven versie. Daarom ook dat ik probeer om er geen enkele verharde weg mee te doen. Offroad all the way. Ja, en omdat onze wagen de vierwiel aangedreven versie is, hebben wij ook de speciale X-Mode button. En achter die X-Mode knop zitten een aantal menus die toegankelijk zijn vanaf dat je minder dan 20 km per uur rijdt. Die specifiek ontwikkeld zijn voor het off-road rijden. Jawel, daar is Snow Dirt, er is Deep Snow Mud. En dan is er ook nog Grip Control. En in Grip Control hoef je eigenlijk zelf geen gas meer te geven, moet je eigenlijk enkel nog sturen. En heb je een aantal settings tussen low, medium en high om de snelheid te bepalen. En die wagen gaat eigenlijk zelf crawlen. Dat is natuurlijk voor veel extremer terrein dan dit. Er is een hill descent functie bijvoorbeeld, maar ik heb hier niet direct een hill om te descenden. En speciaal voor al die offroad avonturen heeft Toyota ook een extra bodemplaat onder die wagen gemonteerd, een aluminium bodemplaat, om natuurlijk die batterij te beschermen tegen uitstekende rotsen, geweien, dikke takken en alle andere zaken dat je offroad tegenkomt. En hij ziet er op zijn zachtst gezegd futuristisch uit, hè? Met die 420 damers bijna op de hoeken van de wagen. Zeer weinig overhang vooraan, achteraan. Ook omdat ze zich natuurlijk niet moesten baseren op een reeds bestaand model met verbrandingsmotor. Dit platform is from scratch gedesigned als een EV-platform. Die stoere zwarte plastic banden die hier doorlopen onderaan, rond de wielkassen uitlopend naar de hoeken. Hele agressieve, een beetje Bugatti Chiron-like headlights. Zie je? Achteraan dan dat volledig doorlopende achterlicht, een kofferspoiler en een dubbele dakspoiler. Want hoe meer spoilers, hoe meer joy. In de koffer een heel ruime hatch koffer. Deze plaat kan ook een verdiepje lager, als mijn rommel er dan allemaal uit zou zijn. Offroad mak. Ja, de Lifehammer. Blijkbaar ondertussen al verplicht in Nederland op alle nieuwe EV's. En men verwacht dat het ook in België verplicht gaat worden. Dat is maf, want ik had dat ding eigenlijk al 10 jaar in mijn auto hangen. Ik had dat eigenlijk nooit gezien ergens anders. Dus waarschijnlijk gaan we allemaal binnenkort met Lifehammers rondrijden. Misschien is het de moment om dat ding te laten zien. Dat is heel griezelig. Hoe gemakkelijk dat je daar ruiten mee inslaat. Damn. Achterin dan heel veel ruimte en licht dankzij het optionele panoramische dak. Een platte vloer, want er is geen transmissietunnel. Een zetelverwarming achteraan, USB-C voor iedereen. Een middenconsole met 2 bekerhouders, een sleuf voor brol. De achterbank kan 60-40 platgelegd worden. Samen met dat hatchkoffer is deze wagen natuurlijk ideaal voor het betere IKEA-werk. En nee, er is geen Frank. Met zijn 71,4 kWh grote batterij komt deze BZ4X tot wel 470 kilometer ver, volgens onze vrienden van de WLTP. Mijn eigen ervaring is dat ik ongeveer 355 kilometer kan rijden wanneer ik volledig full charged ben. En ik zit momenteel aan een verbruik van 20,7 kWh per 100 kilometer. Ik kwam van veel hoger, dus degene die voor mij had gereden, die heeft goed zijn best gedaan. Ik heb ondertussen zowel kilometers gedaan op de autosnelweg als secundaire wegen als offroad. En ik zit nu dus op die 20,7, wat mij voor een wagen van dit kaliber wel oké lijkt. De voorwieltrekkerversie trouwens, die doet nog eens 50 kilometer range daarbij.
Aangezien dat er voorlopig nog altijd geen snelladers in de bossen staan, zijn we toch even de openbare weg opgemoeten. We zijn ondertussen trouwens ook gewoon een dag en een 200-tal autostradekilometers verder. En dat gemiddeld verbruik is toch wel even omhoog gegaan. Ik zat daar straks op een 22,5 kWh per 100 kilometer. Maar die range is ook stevig naar beneden gegaan. Ik ben vanmorgen vertrokken terug met een volgeladen batterij. Het was 10 graden. Mijn totale range gaf 356 kilometer aan. En nu, 230 kilometer later, had ik nog 40 kilometer range over. Dat wil dus zeggen dat je die WLTP-range bijna mag halveren. Hè? En nog een leuk weetje, als je deze automatische klimaatregeling aanzet, dat hapt tot 80 kilometer range weg. Jawel, dat is veel hè? 80 kilometer? Ja, dat vond ik ook. 35 kilometer range over, hoog tijd om te laden. Laadpoort zit in mijn geval links vooraan. Dat was al makkelijk. We zullen eens zien hoeveel we halen. Het begint hier al aardig op te tellen. We zitten al aan 100. Over de 100 kilowatt. Ja, het moet niet altijd moeilijk zijn. Hè? Dit was al de beste laadervaring die ik tot nu toe heb gehad. Shellcard. 140, 100. Over de 140 kilowatt. Dat is denk ik trouwens ook het snelste dat ik ooit al heb geladen aan een Fastnet. Dat is ook al wel het leegste dat mijn auto tot nu toe is geweest. 10% batterij. Meestal kom ik aan met een fast charger, heb ik nog 80% batterij over of zo. Dus ik begin al iets stouter te worden in het hele range anxiety ding. Hè. AC laden, driefasig tot maximum 11 kilowatt. DC laden, hier dan, tot maximum 150 kilowatt. We moeten natuurlijk nog een tijdje wachten. Dat is het ideale moment om even de eyecatchers in dit interieur vooraan te laten zien. Hè. Hier bovenaan een schitterend groot 12,3 inch touch display, super snel, super responsive. Onderaan dan wat knoppen met dan mijn favoriet hier, de zetelventilatie. De schakelpook in dit geval is een ring die je naar beneden moet drukken en dan een richting moet uitdraaien. Dus ofwel D voor vooruit, R voor achteruit. Hier een verborgen wireless charging tray met ook nog een klassieke USB-poort. Leuk dat dat deurtje semi-transparant is, dus als je een bericht krijgt op je gsm, dan zie je dat nog wel. Maar tegelijkertijd is je gsm toch volledig afgesloten en kan je hem niet gemakkelijk in de hand nemen. De middenconsole hieronder is trouwens hol. Kijk, mijn handleiding ligt hierin. Met aan weerszijden nog een USB-C-poort, een 12 volt laadpoort en dan hier nog zo een schuifje waar je ook nog, denk een gsm of misschien een iPad zelfs kan inschuiven. Handig, maar tegelijkertijd, ik heb niet gevonden of hier een handschoenenkastje is. Dus hier is het wel volledig dicht. Misschien omdat die manual hier ligt, is er ook effectief geen handschoenenkastje. Ik heb het in ieder geval niet gevonden. Het zou heel lullig zijn als er toch een handschoenenkastje is. Ja, ik hoop van niet. Je kan dan hier bovenaan wel op dat gezellige stoffen geweven dashboard nog wel wat spullen kwijt. En hier hebben we dan 2 bekerhouders, een centrale storage met een uitneembare bak. Er zitten verder geen poorten in of zo. Hier achteraan heb je dan nog wel die laadpoorten. En die bovenste afdekklep die kan dan ook vooruit of achteruit geschoven worden om het extra gezellig te maken. Hè. Het dashboard display zelf dan zit opvallend ver weg, zit ook vrij hoog en zit dicht bij mijn kijklijn. Dus dat is wel handig. Je moet weinig moeite doen om te switchen tussen verkijken op de weg en kijken op de data van je dashboard. En bovendien wordt het dan ook niet aangesneden door dat stuur, omdat het stuur dan laag zit en het dashboard hoog. Dat laag geplaatst stuur is vrij compact, ligt goed in de hand, is niet te bulky of zo. Er staan wel een berg knoppen op, maar die zijn al bij al zeer overzichtelijk. Hier menu, telefonie, navigeren, volume omhoog omlaag, speech interface waar ik trouwens niks van gedaan krijg. Hier aan deze kant dan alles wat rijhulpsystemen betreft. Er zijn 3 modi, er is cruise control, speed limiter en adaptieve cruise control. We hebben ook een JBL sound system met een dikke woofer in de koffer. Yeah. Alright, ik denk dat we ondertussen genoeg geladen hebben. Ik ga hem maar afhalen. We hebben 242 kilometer range terug. Onze wagen die heeft 2 elektrische motoren van 80 kilowatt, eentje op iedere as. En dat is goed voor een koppel van 337 newtonmeter en 218 pk. En daarmee doet hij de 0 naar 100 in 6,9 seconden. En bij 160 km per uur, dan houden we het versnellen op. De Toyota BZ4X is er in België vanaf €52.800. Dan heb je dat voorwiel aangedreven modelletje. Wil je deze vierwiel aangedreven bad boy op je oprit parkeren, dan moet je daarvoor €63.380 neertellen, inclusief BTW. In België. In Holland weet ik het niet.
Vrienden, erg bedankt voor het kijken. Als jullie deze video leuk vinden, like hem alsjeblieft. En als jullie dit kanaal leuk vinden, vergeet je dan niet te abonneren. Mijn dank is eeuwig en groot. Bye!